Goedemiddag, bij Pijltjes weer. Vandaag wil ik een leuke pagina gaan maken van mijn vriendin Anja. Hier hebben we er in het groot. En daarvoor ga ik ook nog gebruiken het nieuwe EK Succespapier. Ik zo leuk met die bloemetjes. Mooie herfstkleuren, erg warm. Nou, dan gaan we maar beginnen. Foto's klaarleggen. Oh, die hebben we dubbel. Die kan weer weg. Helemaal leuk. Nou, ik heb hier het papier rondom beinkt, zoals jullie kunnen zien. En nu wil ik een leuke geruite border maken. Van dit leuke papier. Nou, we nemen de papiersnijder. Ik ga eerst even het kleine randje eraf snijden. Oh, even goed opletten wat we doen. Als je het indrukt, dan snijdt hij af. Uitsnijden en ik ga het papier doormidden snijden zodat ik twee gelijke stroken heb. Nu heb ik twee gelijke stroken gesneden en ik heb nog een klein stukje van de zijkant afgesneden. Dat heb ik gedaan zodat ik iets meer speling krijg op de pagina. Zien jullie dat? Als ik het straks ga ik het opplakken. Dan heb ik het in het midden aan elkaar alsof het één geheel is. En aan de zijkantjes heb ik nog een klein stukje vrij. Dan zie je nog het bewerkte papier. Gaan we dit opplakken. Het is zelf altijd heel erg leuk om een mooie afscheiding te maken. Daar heb ik leuk creamoge lint voor genomen. En dat ga ik zo met 3D foam weer tot hier opplakken. Plak eerst het 3D foam op de plek. Ach, 3D foam. Dubbelzijdig tape. Ja, 3D foam zou het wel een beetje heel erg dik worden. Plak ik op het papier. Zo. Plak het randje eraf. Lint erop. Zo. En dan ga ik de andere kant. De ondergrond is klaar. Dan gaan we eens even naar de foto's kijken. Als ik deze in het midden plak, vind ik hem erg heers. Dus ik denk dat ik hem zo wil hebben. En een mooie cirkel. Nou, heeft EK Succes ook mooi. Cirkelsnijders, ik vind ze erg handig. Gaan we hier eens mee spelen. Leg de foto erop. Ik plak hem even vast tegen het verschuiven. Gewoon met lekker bouwtape. Hartstikke mooi, goedkoop bij de Galla. Ik heb deze cirkelsnijder genomen. Omdat ik hem hier zo leuk mee kan gaan spelen, van waar ga ik snijden? Ga ik hem hier snijden? Hier rond? Of wil ik een beetje zo? Je kunt er ook doorheen kijken. Je kunt ook precies zien wat je wil. Er zitten kleine maattabelletjes bij voor de binnenkant. Nou, die gaan we dus niet gebruiken. We gaan aan de buitenkant. Ik moet wel even goed opletten, want ik wil er ook nog een donker randje onder. Dat ik hem zodanig instel, dat ik ook hier kan verschuiven. Kijk, hier heb je de klikjes. Dit is de uiterste rand die ik kan maken. Dus ik weet nu al dat ik een kleine wil. Dus ik ga hem op 3 zetten. Dan gaan we nu kijken welke maat. 3. En dan zet ik tussen hier die twee puntjes. In de middelste gleuf. Ja, dit vind ik een mooi maatje. Ik ga even zonder te drukken eromheen kijken of ik alles haal. Ja, dat gaat goed. Dus we zetten hem erop. Even nog een keertje op. Dan gaan we snijden. Nog een keer checken. De foto's. Ja, zijn uitgesneden. Leuke cirkeltjes. Ik had nog een restje bruin over. Dus ik heb nog één cirkel uitgesneden uit bruin. Ik weet nog niet wat ik ermee ga doen. En nog een keer doormidden gesneden. Ja, en nu gaan we heerlijk relaxen. Want het is bloemetjesknip tijd.
Ik ga proberen zoveel mogelijk bloemetjes uit deze pagina te knippen. Nou, de bloemetjes zijn ook uitgeknipt. Dat was een leuk klusje. We leggen de basis weer neer. Ja, zoals ik al eerder zei, dit vind ik het leukste wat er is. Compositie maken. De onderkant erop. Waar je rekening mee moet houden is, als je een pagina doormidden gaat, zo gaat bewerken, dat je hem later doormidden wil snijden met een snijmachine, is dat je voordat je iets met 3D-vorm gaat opplakken, de foto's al een keertje gaat snijden. Ik leg de foto's hier, of de pagina's, de twee pagina's, op de snijlijn. Even kijken, deze ligt perfect. Dan moet ik hem even kijken of die hier ook goed ligt, volgens mij ook. Drukken. Zo, en nog een keertje. En we gaan nog een keertje. Nou, we komen er wel. Zo, ja. Dit zijn de twee losse pagina's. Ja, en dan is weer compositie maken, hè? Bloemetjes neerleggen. Even kijken hoe we dat leuk gaan spelen. Armanja, bloemrijke vrouw wordt het. Beetje contrast hier overheen. Ook die halve bloemetjes gebruiken. Die kun je weer een beetje hier onderschuiven. Dat is dan weer hier mooi. Oh, we hebben een hoekje zelfs. Helemaal leuk. Probeer altijd een boeket te maken. Zorg ervoor dat de bloemetjes niet alleen maar los hangen. Maar dat er ook nog geheel is. Dat je het gevoel hebt van ja, ze horen bij elkaar. Ah, dan pak ik deze er ook nog even bij. Stop maar hoor. Zo, ik heb alle bloemetjes opgeplakt. De foto's zijn geplakt. Ja, en dan kijk ik ernaar en dan heb ik toch eigenlijk weer wat ik standaard ook altijd tegen mijn dames zeg. Die hier komen scrapboeken. Mat je foto's. Het leek mij leuk om het dus niet te doen. En ik vind dat de foto's wegvallen. Dus ik ga ze weer wat ophalen. Dan ga ik met de brushmarkers. Ga ik dat doen? Ik heb de bruine kleur gekozen. Ik neem de fijne punt. En ik ga eerst in de foto een accent maken aan de rand. En dan daarna denk ik hier buitenom. We gaan beginnen met in de foto. Laat het goed drogen en het blijft goed zitten op de foto's. Dat is het leuke ervan. Niet meteen gaan wrijven, want dan veeg je het eraf. Dus laat het erop. De hanen. Een leuk streepje. Dat is vaak al genoeg. Zo ga ik alle foto's doen. Nu heb ik de binnenkant, zoals je kunt zien, al een streepje gegeven. En nu ga ik de buitenkant, vlak langs, ook weer een streepje geven. Het is misschien een beetje moeilijk te zien. Het moet ook niet opvallen. Het moet net iets meer zijn. De foto's hebben allemaal een accentje gekregen. Ja, dan kun je het niet meer laten. Dus ga ik toch nog eventjes een klein steekje met een stiftje maken. Accentjes overal gemaakt met de brushpennen. Ja, ik ben nu wel tevreden. Voor mij is het nu klaar. Anja, er komt niks meer op jouw pagina.